Engelen schreeuwen. Zij hebben u het evangelie verkondigd door de Heilige Geest, die vanuit de hemel gezonden is. Daarin willen engelen graag een blik werpen, 1 Petrus 1 vers 12. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Ik heb het meerdere malen gelezen omdat ik de uitspraak over de dingen die de engelen willen weten, 1 Petrus 1 vers 12, wil begrijpen. Wat is de betekenis en het verband tussen het overbrengen van de evangelieboodschap en de nieuwsgierigheid van de engelen? Het blijkt dat de Bijbel, het woord van God, zegt dat de apostel Paulus in de hemel het gordijn van de hemel opzij schoof, zodat wij de engelen nieuwsgierig naar Gods verlossingsplan konden zien kijken. Dingen die engelen willen weten, 1 Petrus 1 vers 12. Het Griekse woord dat vertaald is met nieuwsgierig betekent voorovergebogen staan en aandachtig en nieuwsgierig kijken. O halleluja, mijn verlangen om het evangelie van de verlossing te verkondigen aan mensen die nog niet in de Heer Jezus geloven, wordt steeds sterker. Het is net als het verlangen van de engelen om getuige te zijn van de redding van mensen door het evangelie van Christus. Mijn inspanningen bestaan onder andere uit gebed en het prediken van het woord van God. Ik nodig de Heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang van de prachtige bejaarde familie, Kiesje, Battera Katsi te vergezellen en de volgende lof te uiten. Tot u bid ik en vraag ik, strek uw liefdevolle hand naar mij uit, omdat ik weet dat je altijd aan mijn zijde bent. O mijn God, luister, mijn gebed tot u geef en toon uw kracht, wees standvastig en versterk mijn geloof, maak mij tot uw trouwe dienaar, zodat ik kan leven, altijd aan uw zijde. Omdat ik het zeker weet, weet ik het zeker. O God, wat er ook in deze wereld gebeurt, zonder jouw God, alles zal zinloos zijn. O mijn God, luister, mijn gebed tot u. Waarom zijn engelen zo gefascineerd door de redding van de mens? De meest waarschijnlijke verklaring hiervoor is dat ze zich verbaasden over de wonderbaarlijke manier waarop God het probleem van de zonde oploste, Efeziërs 3 op 8-12. Het kruis was het middel waarmee onze hemelse Vader zijn Zoon gaf als een geschikte plaatsvervanger om de straf voor de zonde te betalen, terwijl hij zijn heilige standaard hoog hield, Romeinen 3 vers 19-31. Nu voorziet God in verlossing voor iedereen die berouw heeft, gelooft en de verlossing van Christus aanvaardt. Wij zijn dankbaar voor onze redding. De engelen danken en juichen wanneer een zondaar berouw toont en in Christus gelooft, Lucas 15 vers 10. Amen. Ik kijk naar het kruis op Golgotha, hoe wonderbaar zijn de goddelijke werken. Stel je eens voor welke rijkdom het mij oplevert, de schatten van de hemel zijn van mij. Christelijk. De inspiratie voor vandaag, engelen verheugen zich elke keer dat een zondaar berouw toont en in Christus gelooft, Lucas 15 vers 10.